Ja, nou, vandaag gaan we naar een proefveld bezoeken van ons. Het proefveld wat opgezet is om biodiversiteit te promoten. We hebben twee verschillende proefvelden. Eén daarvan is intercropping. Dat betekent dat je verschillende gewassen naast elkaar groeit op een veld. In plaats van conventioneel gedaan wordt een monocultuur met alleen maar één gewas. In ons geval gaat het om maïs en fababonen. En een andere proefveld is quinoa. Ja, vandaag proberen we te bereiken dat onze bezoekers op het veld, wat andere onderzoekers zijn, mensen van buiten de universiteit, om dit soort systemen aan hun te promoten, kennis met elkaar uit te wisselen, zodat we uiteindelijk samen met een beter voedselsysteem kunnen komen. Primarily, I mean, we're seeing here this maize and faba bean. It's a model system, we call it. It's a system that has been shown to work and is used in places like China a lot. It's a system that has potential for the Netherlands or for this part of the world, for Europe. Obviously it's limited, we have to make choices. We don't include all the possible varieties of maize or faba bean here, we just have a limited set. We have less than 20 genotypes of each. But it does give us an insight into how much variation there exists in these crops for this system. Hier de eerste stapjes gezet worden in hoe complex veredeling is. En zeker als je dan meerdere factoren mee gaat nemen. Dat is ik zie het echt als het begin van een enorme zoektocht in een vernieuwde manier van veredelen. Ik ben hier vanuit Wageningen Food Safety Research en vanuit die tak zijn we natuurlijk heel erg geïnteresseerd in de voedselveiligheidsaspecten van intercropping. Contaminanten zijn stoffen die in de bodem zitten of toegevoegd worden door externe, bijvoorbeeld pesticiden, die altijd opgenomen worden in de planten. En het kan zijn dat door de intercropping systemen daar een verschil in is. En bij intercropping mag de ene pesticide wel gebruikt worden, de andere niet. Dus het kan echt een effect hebben op hoe veilig het eten is wat van die intercropping systemen komt. Of course, you're opening up essentially a Pandora's box with these kind of experiments. There are questions about planting time, maturity types, density, fertility management. All these things potentially have a role to play in how each of these genotypes perform in the monocultures, but also in the intercrop. So we have to make specific choices. So we do understand experimentally there are limitations here, but it does offer us a lot of perspective on, is there variation within these constraints that we've set ourselves this year? And what can we do with that variation? What can a breeder ultimately do with that variation? Ik denk dat de praktijk voor gaat lopen op de wetenschap. Omdat het in de praktijk makkelijker is. Wanneer je niet alle factoren mee wilt nemen, kun je als veredelaar in je eigen veld, op je eigen grond, kun je al zien waar je naar op zoek bent met de verschillende gewassen. I think the future is going to be, or should be, much more diverse. I hope it'll be much more diverse. And if they want to keep in line with developments in policy, but also in the reality of climate change and biodiversity loss, I think it's also, now is the time for breeders to also start exploring these systems and seeing whether they can come up with ways of breeding and selecting in these systems as well. Misschien zou ik ze willen zeggen, verdiep je erin, werk samen, ga samenwerken met elkaar. Hè. Laten we uitzoeken met z'n allen hoe we het beste dit kunnen bolwerken.